Leeuwarden begin jaren 70. Vanaf het Amicitia-gebouw in het centrum filmt stadsfilmer Cornelis Bruinsma het zuidelijke stadsdeel. We zien de zusterflat van het Triotel, nu MCL, nylonstaten aan het Van Haringsmakanaal en in de verte de dorpstoren van Goutem. Op de voorgrond de wijk Huizum-Oost en het Potmargegebied. Prominent aan de Potmarge ligt de Johannes de Doperkerk. Jaren 50, de zuidgevel van de Sint-Jan. Links zien we de lagere school en het zusterhuis. Voor de Huizumer parochie was Sacramentsdag een van de hoogtepunten van het jaar. Op de tweede zondag na Pinksteren werd de heilige hostie geplaatst in een weelderige monstrans in processie over het kerkterrein gedragen. Iedereen was er. Kerkbestuur, priesters, acolieten, misdienaars, bruidsmeisjes, de nonnen, parochianen. Rijk Rooms leven aan de Potmarge. Met de aanleg van de Oostergolweg veranderde het karakter van het Potmargegebied radicaal. Zo kwam er een fietspad langs de Potmarge, vestigde landbouwschool Van Hal zich aan het oude riviertje, kwam er een woonwijkje en verdwenen er veel tuinderijen. Hier in de jaren 40 zien we een tuinders-echtpaar pronken met hun kassen en lange overdekte bloembakken. Ze wonen in het houten huis aan de noordoever van de Potmarge. Het staat er nog, vlakbij het huidige revalidatiecentrum Parkhoven. Ondanks alle veranderingen langs de Potmarge in de afgelopen 100 jaar blijft het riviertje waar Leeuwarden ooit aan ontstond een sprookjesachtig groen hart in de stad.